Steeds vaker mislukt de oestervangst in het Grevelingenmeer. Het zorgde voor een somber randje aan de opening van het oesterseizoen vandaag. Onze kwekers gaan er natuurlijk ook steeds meer over mopperen. Kijk, als je een keer een slecht jaar hebt, nou ja, dan nemen ze voor lief. Maar jaar op jaar op jaar, en je moet wel je pacht betalen en je haalt er niks vanaf. En verder in het nieuws vandaag. Tips blijven uit na explosie Tolen. En Jarno Mobach stopt met fietsen. Goedenavond. De komende jaren gaat er veel veranderen in de Zeeuwse oestersector. De kwekers moeten op zoek naar nieuwe kweekmethodes om bijvoorbeeld de mislukte vangsten in het Grevelingenmeer op te vangen. Daar komen door de slechte waterkwaliteit nog maar weinig levende oesters boven water. In Ierseke, daar was vandaag de opening van het oesterseizoen en daar is ook verslaggever Remy Oppeneer. Remy, gaat het dan echt zo slecht met die Zeeuwse oester? Nou, op zich is het wisselend. De situatie in de Oosterschelde, hier achter me, die is redelijk stabiel. Daar komt altijd wel een bepaalde hoeveelheid oesters uit. In de Grevelingen is het een heel ander verhaal. De waterkwaliteit is daar zodanig slecht dat er eigenlijk bijna geen levende oesters meer opgevist worden. De waterkwaliteit die gaat er eigenlijk ieder jaar nog verder achteruit. En dat is toch een gevolg van de aanleg van de dammen. En dat effect zie je nu echt heel nadrukkelijk optreden. En dat is zodanig dat er geen oesterbroed meer valt. En ja, als je geen oesterbroed hebt, krijg je ook geen oesters. Nou, het probleem is helder, Remy, maar is er ook een oplossing? Ja, de waterkwaliteit verbeteren. De oestersector zou heel graag willen dat er een doorlaat komt in het Grevelingenmeer, waardoor het water meer ververst zou worden. Nou, die plannen liggen er, maar de overheid zegt ja, dat is gewoon te duur. Dat gaan we niet doen. Dus de verwachting is dat de komende jaren, misschien wel de komende tientallen jaren, de waterkwaliteit niet zal gaan verbeteren in het Grevelingenmeer. En toch blijft dan ondertussen natuurlijk die vraag naar oesters hetzelfde. Hoe lossen ze dat dan op? Ja, ze gaan op zoek naar alternatieven. Hè. Er wordt off-bottom gekweekt, zoals dat zo mooi heet. Dat is in van die zakken in de waterkolom. Maar er is ook bijvoorbeeld een broedhuis, een zogenaamde hatchery hier in Ierseke. En daar worden intern op hele kleine oesterbroedjes proeven gedaan. Waarmee ze opgroeien, zodat ze later uitgezet kunnen worden in de Oosterschelde bijvoorbeeld. En de eerste resultaten daarvan die zijn heel succesvol. Zo ziet oesterbroed eruit onder een microscoop. Miljoenen van deze kleine broedjes worden opgekweekt tot grotere oesters. Die dan uitgezet kunnen worden in bijvoorbeeld de Oosterschelde en in de natuur volwassen kunnen worden. We kunnen jaar rond die oester kweken. Dus we hebben al veel broedjes die we eigenlijk uitzetten en verder opkweken. En vandaag bij de opening van het oesterseizoen gaan we ook de eerste oesters ophalen die vanuit hier komen tot consumptieproduct. Als je dat dan weer zo ziet, Remy, dan zou je dus kunnen zeggen eind goed, al goed, of is dat iets te kort door de bocht? Ja, dat is misschien wat kort door de bocht. Kijk, ze zijn creatief bezig. Hè. Er wordt gezocht naar alternatieve, andere oplossingen. Zo zijn er bijvoorbeeld ideeën om een pilot te gaan doen met het kweken van tapijtschelpen op de voormalige oesterbanken. Dus op de zandbanken waar vroeger oesters werden gekweekt. Ja, zover is het nog niet, want die plannen zijn er wel. Maar de vergunning vanuit Den Haag is er nog niet doorheen. Dus daar is het op wachten op dit moment. Remy Oppeneer in Ierseke, dankjewel. Bij de politie zijn nog helemaal geen tips binnengekomen na de explosie van gisteren bij een woning in Tolen. De politie wil graag weten of mensen in de afgelopen weken verdachte personen of voertuigen in de buurt van het huis hebben gezien. De bewoners van het huis, een agent en zijn gezin, slapen voorlopig ergens anders. En er worden in de buurt meer surveillances uitgevoerd door de politie. Niet één asielzoekerscentrum in de Kleine Hoge, zoals de gemeente wil, maar 2 locaties in Middelburg. 1 met vaste opvangplekken en 1 met flexibele plaatsen. Dat wil de werkgroep Direct Omwonenden. Ze presenteerden vandaag in een brief aan de gemeenteraad hun wensen en bedenkingen bij het plan om in de Kleine Hoge een nieuw asielzoekerscentrum te bouwen voor 580 mensen. Het verkeersniveau van de 400 basisschoolleerlingen van de groepen 7 en 8 uit de gemeente Hulst werd dus even op de proef gesteld vandaag. Weten ze alles nog wel in het verkeer? Ze kregen verkeersles. Volgens de regels met een fietshelm op moesten de leerlingen over obstakels fietsen om op die manier om te gaan met afleidingen in het verkeer. De dode hoek van een tractor werd ook in het echt uitgelegd. Ik vind het wel verstandig dan, want dan gebeuren er minder ongelukken.
Ik denk dat het wel nodig is, want ik denk dat sommige kinderen zich niet bewust zijn van hetgeen wat er allemaal kan gebeuren in het verkeer. Zeker ook het gebruik van de smartphone en onverwachte situaties, dat je je laat afleiden. Dus daar worden ze hier wel extra alert op gemaakt, vind ik zelf. En wat leer je er ook wat van? Ja, dat je op tijd moet remmen en goed moet uitkijken. En als je een melding hoort, dat je dan moet stoppen of moet kijken als je aangekomen bent. Zoals de stoplichten, dan moet je ook goed kijken. En als je dat niet doet, ja, dan word je denk ik aangereden door de auto. Dus dit is wel een wijze les. Ja. Een 35-jarige man uit Terneuzen moet 10 jaar de gevangenis in vanwege poging tot moord. Hij heeft zijn baas 12 keer gestoken in zijn nek en keel na een avond met veel alcohol. Het slachtoffer overleefde dat, maar is deels verlamd geraakt. Beide mannen komen oorspronkelijk uit Polen. Waarom de man zijn baas aanviel is nog altijd onduidelijk. Hij had daarvoor wel gegoogeld op zijn telefoon op wat voor straf je in Nederland krijgt voor moord. Volgende maand komt er een groep van 80 alleenstaande minderjarige asielzoekers wonen in het Van der Valk Hotel in Goes. Het gemeentebestuur is daarmee akkoord gegaan na een oproep van het COA. Er zijn ook plannen om er 350 tot 450 asielzoekers onder te brengen. Over dat laatste gaat de gemeenteraad nog een besluit nemen. Het COA huurt dan het hele hotel en dus zijn er geen reguliere gasten meer te vinden. Het leven van wielrenner Jarno Molbach is deze zomer plotseling veranderd. De renner uit Filipijnen kampte al langere tijd met hartritmestoornissen en daarom stond er deze zomer een operatie op het programma. Maar de uitkomst daarvan is allesbehalve positief. Ja, je hebt je hele leven gewoon aan wielrennen gedaan en constant topsport bedreven. En om dan in één keer helemaal niks meer te doen, het is een beetje onwerkelijk eigenlijk. Het nieuws kwam hard binnen. De wielercarrière van Jarno werd abrupt beëindigd. De artsen kwamen er tijdens de operatie achter dat er al een litteken op het hart van Jarno zat. Ik wist dat ik de afgelopen tijd last had van hartritmestoornissen. Dus ergens hou je er wel een heel klein beetje rekening mee, maar dit was wel het slechtst denkbare scenario eigenlijk. De operatie is ondanks de uitkomst wel goed verlopen. En daarvoor wilden ze me behandelen met een ablatie, waarbij ze eigenlijk een litteken maken op het hart door te branden. En zo proberen die hartritmestoornissen op te lossen. Dat is op zich gelukt, alleen ze zijn erachter gekomen dat er al een litteken op mijn hart zat, die nog steeds voor hartritmestoornissen kan zorgen in de toekomst. Er zijn verschillende mogelijke oorzaken dat er een litteken zit. Het litteken kan zijn ontstaan door genetische aanleg, door een combinatie van veel trainen en topsport, maar ook door ziekte. Nu is het dus vooral nog rust houden. Ik mag nu de komende 3 maanden eigenlijk helemaal niks doen, totdat ik weer nieuwe onderzoeken heb in het ziekenhuis. En aan de hand daarvan wordt eigenlijk besloten wat ik wel en niet meer kan doen in de toekomst. Een onzekere toekomst. Maar ondanks dat gaat hij niet bij de pakken neerzitten en kijkt naar nieuwe mogelijkheden. Ik ben inmiddels begonnen met een studie bedrijfskunde, dus daar kan ik me in ieder geval de komende tijd op focussen. En het is natuurlijk ook al even geleden dat ik nog in de boeken zat, dus vergt wel een iets andere mindset dan met het fietsen. Dus dat probeer ik nu te doen en voor de rest wil ik ook kijken wat ik qua werk nog ga doen in de toekomst. Zowel in de verre toekomst als in de nabije toekomst. Ik hoorde van je vader ook dat je goed kan koken. Ja, ik kook elke dag thuis, klopt ja. Maar dat is meer hobbymatig, dus daar zie ik me niet, ik zie me niet in een restaurant werken. Het was vandaag toch vaak aan de grijze kant en de zon had moeite om door te breken. Maar met de opklaringen die er dan toch nog waren, werd het uiteindelijk 20 graden. Morgen dan is het lang bewolkt. Geregeld is er dan ook kans op regen of motregen. Maar morgenavond is het dan weer droog met enkele opklaringen. Dan naar onze site. Daar vind je het verhaal van Hans Eshuis, die met zijn team wereldkampioen steenketsen op het water is geworden. Ja, dus je hebt een goede swing nodig en kracht. En eigenlijk gooi je, het is een beetje een soort honkbalworp. En wat ook heel belangrijk is, en daarom zit dat hoekje aan zo'n steen, is dat je de steen een draaiing geeft, een soort spin. En dan gaat hij ook in de vlucht draaien en dan blijft hij stabiel rechtuit gaan. Dat is eigenlijk het idee.
Komt-ie, hè? Ja, hoe ver kwam die worp nou? Dat zie je online in onze app en natuurlijk ook op onze website omroepzeeland.nl. Daarmee zijn we er weer doorheen voor vandaag. Ik wens u voor nu nog een hele fijne donderdagavond.